ik zweet me helemaal gek als ik aan het dansen ben. Maar oh ja. Al meteen. En dan zaterdag ook weer. En nu, ik kan het echt helemaal omarmen. Ik ook. Het is gewoon, ik vind het ook ergens een beetje sexy. Ik ook. Keer. Ja. Ja, wat leuk dat jullie weer luisteren naar de grote Gwen en Geraldine Show. Mijn naam is Geraldine Kemper. Mijn naam is Gwen van Poorten. Ja, we hebben weer een goede, volle aflevering. Natuurlijk, ons broodbeleg. Dat is deze week Lees. We hebben weer iets meegenomen, dus wat houdt ons bezig? Jij hebt ook een onderwerp meegenomen. Ja. We hebben een Spill the Tea en het is belangrijk, lieve luisteraars, dat jullie die Spill the Tea's blijven opsturen. Ja, waar schaam je je voor? Wat vind je lastig? Laat het ons weten. We vertellen het allemaal anoniem. En wat hebben we verder nog meer? Volgens mij heb ik alles genoemd, hè? Zin in heb ik. Ja, oh, zin. We hebben feiten en we hebben een heel mooi doosje. Ja. Maar nu eerst jij. Maar even, hoe gaat het nou echt met je? Hoe gaat het met je? Ik vind het zo leuk dat we er weer zijn. Ik vind het gewoon zo fijn om jou weer te zien. Nou, en ik vind het zo, ik heb er zin in. Ja, we gaan het over schaamte hebben. Waarom? Ja, we moeten gewoon ook nieuwe onderwerpen hebben. En het is niet dat ik per se sta te springen om te vertellen waar ik me allemaal voor schaam. Maar ik denk wel dat het leuk is. Want ik heb gemerkt in deze podcast, en eigenlijk in mijn hele leven, als je het deelt, dan doet het minder pijn. Ja, helemaal waar. Maar allereerst, ik zit opeens te bedenken, misschien ga ik wel dat ene verhaal vertellen. Oh, ja. Fuck it. Wacht even. Is dit het verhaal wat je niet... Toch? We gaan hem gewoon doen. Nee, maar ik bedoel, als we ons nu helemaal een open boek doen, dan doen we die ook. Ja. Maar eerst, hoe gaat het met je? We hebben al lang niet meer op de voorpagina van de Telegraaf gestaan. Dit is een mooi moment. Nee, laten we dat niet doen. Schaam jij je wel eens? Nee, eerst hoe gaat het? Lieverd, hoe gaat het met je? Nou, dan kan ik wel... Ik ga een heftig vooraf. Ik heb Eddie bijna omgelegd. Ja, het is heel erg. Ja, het is echt heel erg. Oh, maar nu, het gaat nu tranen. Goed met hem. Hij is, nou, heeft hij chocola gehad? Nee, het is nog echt. Dat wist ik trouwens niet, dat honden geen chocola mochten eten. Maar nee, ga door. Ze mogen ook geen druiven, ook geen rozijntjes. Oh, dan gaan ze dood. Oh. Dat is niet gebeurd. Ik kwam terug van een retreat. Ik ben naar Mandali geweest, Italië. Natuur opnieuw ontdekt. Veel gemediteerd. En ik dacht, nou, ik neem die kleine lekker mee naar de Oude Kerkenplas. En het was zonnig. Er was iemand aan het zwemmen. Er was ook een hond aan het zwemmen. Eddie ook zwemmen. En Eddie was op een gegeven moment helemaal groen. Dus ik stuur wat foto's naar Toby. En hij zegt, dat is geen blauwalg toch? Dus ik had er al gegoogeld of er blauwalg was. En ik zag, ik lees dan heel snel. Nee, en is goed, zandstrand. Nou, nog een keer googelen in de auto al onderweg, in de spits. Zeker wel blauwalg. Dodelijk voor honden. Nee. En die kleine, die schept gewoon al dat water naar binnen. Dus ik had echt bijna geen batterij meer. Geen lader bij me. Snel dierenarts gebeld. Nou ja, ik was gewoon lekker in de natuur. Ik heb daar 4 uur met dat monster gelegen. Hij ligt naast me. En ik belde dierenarts. En ik moet meteen een soort van naar de spoeddinges toe. Alles stond vast. Zegt ze, oké, het kan zo zijn dat hij epileptische aanvallen krijgt. Dat hij gaat overgeven. Dan moet je niet van schrikken. Ik zo, oké. Ik moet echt mijn best doen om niet in paniek te raken. Ja. Ze, dat kan u niet, want je zit in de auto. Ik zo, maar dit is wel dodelijk. Dit kan dodelijk zijn. En zei ze, ja, maar ligt eraan hoeveel die heeft binnengekregen. Wat voor soort alg. Dus ik kom daar aan. Nou ja, dit is gewoon helemaal mijn schuld. Dit is gewoon helemaal... Ik vond het zo zielig. Hij was oké. Maar dan gaan ze hem een spuitje geven, zodat hij gaat overgeven. Echt zo zielig. Ik had hem meegenomen omdat hij bang was voor de auto. Omdat hij gecastreerd was laatst. Ga ik met die jongen wandelen? Eindigen we alsnog bij zijn nieuw grootste trauma. Angst. Ja, dus hij kreeg allemaal spuitjes. Ze hebben zijn pootjes geschoren omdat ze bloed moest prikken. Nou, schat. Ja, dus ik zat daar. Uiteindelijk, het zat niet in zijn bloed. Hij heeft overgegeven. Hij heeft een soort van allemaal medicijnen gekregen. En hij is oké. Ik moest de hele nacht met hem blijven. Dat hij niet in één keer soort van alsnog. Maar daar schaam ik me zo erg voor. Want dat moet je gewoon checken. Hij was letterlijk groen. Het was gewoon de Hulk. Dat is dus blauwalg. Ten eerste. Rare naam. Waarom noem je blauwalg blauwalg als het groenalg is? Ja, eens. Maar ik zag iemand zwemmen en een hond. En ik dacht, oké, maar ja. Ja, niet... Ik dacht echt, dit is dus als je kinderen hebt. Precies, ik denk nu ook gelijk aan kinderen. Domme shit. Ja, okay. Dus dat was mijn... En het is allemaal goed gekomen. Het is een goede les geweest. Maar... ik schaam. Ik zo ook naar die mensen de hele tijd daar. Ik zo,
Dus hey, je hoort ze allemaal bellen, weet je wel. Van de hond heeft een blauw oog. En dan wist mevrouw nog niet dat... Nee, ze wist niet dat haar blauw oog... Oh, shame. Hij is gelukkig oké. Okay, maar dit... Ik kan me niet herinneren wanneer ik me voor het laatst zo geschaamd heb. Ik heb het ook aan niemand, bijna niemand verteld. Dus ik vertel het nou, nu hier. Nu aan, aan heel Nederland. Ik wil niet dat hier een fragment van gemaakt wordt op TikTok. Want daar kan ik echt niet aan. Nee. Maar, laten we het hier houden. Ja. Maar ja, dan zie je maar gewoon dat je dan verantwoordelijkheid voor zo'n klein wezentje draagt. En dat je dan zoiets fucking doms doet. Ja, wel mooi in je onderwerp alvast een beetje ingeleid. Ja, schaamte. Ja, moet zo zijn. Maar dit hadden we al bedacht. Weet je, dit was er al voordat dit gebeurde. Toen dacht ik, oh je hebt het gejinxed. Ja, en nu, ik dacht, ga ik dit vertellen? Dacht ik, ja, er zijn vast meer mensen die dit... Met een kind doe je ook gewoon, denk ik, wel eens domme. Joh, ik ben van mijn ledikantje afgevallen. Van mijn commode. Oh, echt? Ja, ja. Oh. Maar het is allemaal goed gekomen. Oh. Ja, ja. Ja, dat kan toch? Dan zeggen mensen toch wel eens, hebben ze jou laten vallen als baby? Maar dan merk je bij jou helemaal niks van. Nou, gelukkig zeg je dat. En hoe gaat het met jou? Hoe het nu met me gaat naar die val? Ja. Nou, ja. Ik heb wel, dus, mijn moeder heeft me toen echt laten vallen. Ik heb echt zo'n zo'n wondje hier. Verder is mijn moeder echt fantastisch hoor. Maar, ik zie dat helemaal niet. Nee, ik heb zo'n litteken. Ja, dat komt omdat er nu ook gewoon rimpels zijn. Niet waar. Minimaal. Hoe het met me gaat? Ja. Ik heb weer even lekker gekampeerd met Kees. Ja, een vriendin van mij die werd 30 en die dacht ik wil geen feest geven. Ik wil gewoon met een groepje kamperen. Oh. Ja, en gelukkiger, zoals je weet, word ik niet. Dus we stonden daar met verschillende campers en we hadden een tarp. Het was eigenlijk gewoon kut weer, maar dat maakt allemaal niet uit. Want regen, we don't care. We hadden een grote partytent, lekkere wijntjes, goed gegeten. En ik heb Kees uiteindelijk naar de... Ja, dit is mijn kind. Moest naar de garage. Ja. Ja, want tijdens mijn Portugal trip ben ik met Kees... tegen een boom aangeknald. Oh nee. Ja. Achterkant of voorkant? Voorkant. Oh. En mijn schaamte komt nu ook even op. Oh ja. Dat want dan denk je echt van, hallo, je hebt dat ding toch wel onder controle. Maar de hele bumper ligt eraf eigenlijk. Ver. En dit gebeurde in Portugal. Dus if you can't duck it, fuck it. We hebben echt met duct tape alles aan elkaar vast weten te houden. En dat is gelukt terug naar Nederland. Maar ook nog een deuk aan de andere kant. En we zijn daar nog wel naar een garage geweest. Maar die man die zei van ja, dan moet je hem hier lang laten staan. En ik heb mijn eigen mannetje in Nederland. Dus ik denk, ik neem hem mee naar Nederland. Maar nu is Kees heel eventjes bij de dokter. Ook de dokter. Maar dan de autodokter. En wanneer was dit in je trip? Aan het begin of aan het einde? En hoe dealde je ermee op dat moment? Waarbij de eerste schrammetjes echt een soort van... is. Weet je, die zijn echt van vreselijk. Mijn camper is nu lelijk. Dacht ik nu van ja... Het hoort erbij. Het is gebruiksvoorwerp. Het is een gebruiksvoorwerp. Zeggen mensen dan altijd, maar dat is wel waar. Nee, het deed even pijn, maar het is oké. Okay. En het wordt weer gewoon gefixt. Dus precies. Dat is nu wat er nu aan de hand is. Dus ik moet echt Kees eventjes vaarwel zeggen. Maar ik heb de komende maand ook best druk met andere leuke dingen. Ik zag dus... dat een artikel stuurde Toby naar mij dat... Ik weet even niet wat nou de exacte percentages waren, maar dat het kamperen massaal is gegroeid. Het rijden in een busje campers. Ja. Is van 23% naar 53%. Ja, we zijn niet meer zo uniek. Nee, heel veel mensen, maar dat is heel leuk. Mensen hebben gewoon ontdekt dat het zo fijn is om die vrijheid te hebben. Ja, precies. En dat is ook zo. Dus ik moet even afscheid nemen. Kees komt snel weer terug. En dat is hoe het met me gaat. Ooh. Ja, wat had ik nog meer opgeschreven? Nee, dat was het ongeveer wel. Nice. Nou, fijn. Fijn dat het goed gaat. Hey, even over het onderwerp. Laten we hem erin gooien. Wist je dat de beste chips beginnen met de beste aardappel? Het makes sense eigenlijk. Maar de zakken met Lay's zijn gevuld met chips van de beste aardappelen. En de lekkere smaak en crunch die komt door die kwaliteitsaardappels. Die de telers met heel veel zorg en aandacht verbouwen. Dat is echt bijzonder, hè? Dat eigenlijk al die zakken chips die je altijd hebt, is altijd lekker. Hey, en dit is jouw lievelings, toch? Ja. Eén van jou. Jawel, dat heb je al eerder gezegd. Ik vind ze allemaal lekker. Voor de beste kwaliteitschips worden meer dan 18.000 kwaliteitschecks per jaar gedaan. Het PepsiCo Sustainable Farming Program is een uniek programma met meer dan 100 principes voor duurzame teeltmethoden. Beter voor de aardappels, beter voor de telers, beter voor het land. Beter voor mij dus. En ook zo logisch, maar ik heb daar nog nooit over nagedacht. Achter iedere kwaliteitsaardappel zit een gezonde bodem. Die is natuurlijk ook belangrijk. Dat is de plek waar ze groeien. De telers zorgen ervoor dat ze op een duurzame manier zoveel mogelijk voedingsstoffen in de bodem behouden. Wist je dat de telers na elke oogst de groenbemesters inzaaien?
Ik weet helemaal niet wat groenbemesters zijn, maar er staat hier dat dat speciaal geselecteerde gewassen zijn, zoals erwten, tarwe en gerst, die voor een betere bodemstructuur zorgen. Ja, snap ik. Ze houden de voedingsstoffen vast, leggen het stikstof vast en dragen bij aan een betere biodiversiteit. Yo, dat dit allemaal achter zo'n zak chips zit. Ja, het wordt er alleen maar lekkerder van, vind ik. De volgende keer, als jij zo'n zak leeschip pakt, dan weet je wat er allemaal achter zit. Oké. Ja. Het onderwerp, schaamte. Ja, ik denk dat wij allebei best wel schaamteloos zijn. Of in ieder geval, ik spreek mensen, ik kom mensen in het wild tegen. Vooral toevallig nog op een feestje dit weekend. Er komt iemand zo, ik vind jullie zo grappig. En dan denk ik, ja, wij zijn gewoon onszelf. Ja. We zeggen soms te veel. Ja, dus ik merk dat wij best wel schaamteloos zijn. Ja. Daarom vind ik interessant om het erover te gaan hebben. Want wat is nou hetgene waar we ons nog wel voor schamen? Ja, wat ik wel een beetje heb met schaamte, ik heb meer plaatsvervangende schaamte. Oh ja? Dus ik kan niet goed kijken naar een idols of naar een talentshow waar iemand dan echt geen talent heeft en wordt afgemaakt. Ik vind dat dan een beetje sneu. Dus dat zijn echt de dingen die ik vreselijk vind. Reality en zo. Ja, nou, niet per se de reality, maar als mensen afgemaakt worden. Als ze, kijk, op het moment dat jij een casting moet doen, of jij moet een auditie doen, dat is zo heftig. En als je dan in zo'n kamer komt, ik heb dat zelf natuurlijk ook gedaan. Ja, met Sterretje Gezocht, dat heb jij ook gedaan. Dan kwam je die kamer binnen. Sorry, ik wilde hem weer even aanhalen. Het is echt verschrikkelijk. Ja, het is echt verschrikkelijk. Want ja, op het moment dat ik het Sterretje Gezocht had je niet aangekund bij mij. Ik ging die loopband af. Ja, die rolband. Oh my god. Ja, ik wint je er helemaal zelf van. Aan de voorkant dat je natuurlijk ook kast. Jij bent hierop, want jij, wat dat moeten mensen. Oh ja, mag ik het toch wel even noemen? Ja, maar dit hebben we dit niet al een keer benoemd? Dit hebben we toch wel al benoemd. Maar het gaat ook eventjes om dat. Aan de voorkant hadden we ook nog een casting. Want je mocht niet eerst die rolband op. Toch? Nee, je moest eerst in allemaal kamertjes. En je denkt steeds meer, oh my god, volgende kamertje. Ja, ja. En dan die mensen die kijken je aan. En die kijken je aan en doe maar een kunstje. Doe maar een dansje. Zo was het echt. Ja. Nou, en als ik dat dan zie op televisie voor zo'n idols. Dan denk ik, oh, wat vind ik dit zielig. Ik kan er niet naar kijken. Is bijna niet meer. Want dat America's Got Talent. Dat is nu nul afzeik TV meer. Ook hier volgens mij niet meer. Misschien omdat het dat niet meer mag. Nee, want iedereen krijgt natuurlijk psychische klachten van al die programma's. En er worden gepest. Herman, I'm a dancer. Ja, oh. Ja, maar die jongen, die is toch, dat is een icoon en I love him. Ja. Maar ja, die, maar hoe gaat het met hem? Hoe gaat het? Volgens mij wil hij niks meer. Ik heb hem wel eens geprobeerd op te zoeken voor een programma wat ik maakte. Maar die wil helemaal niks meer en terecht met iedereen te maken hebben. Maar dat kan niet meer. We hebben in één keer een geweten gekregen. Godzijdank. Ja, want die televisie kan ik niet kijken. Dus plaatsvervangende schaamte. Wat heb jij nog meer? Ik heb nog wel dingen opgeschreven. Maar nou, ik vind het heel lastig als mensen medelijden met me hebben. Dan schaam ik. Ik kan dus niet zo goed. Als ik op mijn bek ga met de scooter en iedereen komt zo, gaat het? Ja. Oh mijn god. Ik weet niet wat dat is. Oh, dat vind ik zo naar. Of als iets met me gebeurt. En het mensen doet niet pijn. Het doet niet pijn. Nee, precies. Ja, ja, daar heb ik heel veel voorbeelden van. Dat heb ik toch ook wel verteld. Dat ik een keertje zo'n wijnglas in mijn voet had gekregen. Heb ik toch verteld? Heb ik dat nog niet verteld? Dat heb ik wel verteld. Ik ben zo blij dat Floor hier zit en die alles nog weet. Ik heb geen bij idee. Mij gaat het soms gewoon floep. Maar jij praat ook heel veel. Dus het gaat niet allemaal. Ik kan het niet bewaren. Maar dat is het leuke. Ik kan het blijven vertellen. Ik kom toch niet binnen. Wel. Ja. Nee, maar ik weet. Ik heb gewoon een hele hoop voorbeelden dat ik pijn had. Als je door je enkel gaat. Dat is heel raar dat ik me dan schaam. Ja, want eigenlijk zou je dat mogen tonen. Als mensen dan te hulp schieten, dan mag je gewoon best zeggen, het doet gewoon fucking veel pijn. Ja, ik wil niet zielig zijn. Ja, maar ik ben daar wel denk ik in veranderd. Want nu deel ik wel ook sneuwe verhalen, ook in deze podcast. En ook wel, ik ben over mijn burn-out gaan praten en zo. Maar dat is wel op een punt dat ik er dan wat mee kan. Ik ga niet in het moment dat het gebeurt het meteen online zetten. Stel je voor ik zou beroofd worden op straat. Ja, dat hoor je een maand later. Ja, precies. Als ik mijn schadeclaim alweer binnen heb en ik alweer wat nieuws heb. Ja, zeg maar. Ik vind het heel interessant. Ja. Ja, ik heb wel een groot schaamte ding. En dat is bij mij mijn psoriasis. Als ik een enorme uitbraak heb. Dat is die auto-immuunziekte. Ja. Als ik een enorme uitbraak heb, dan zit ik onder de plekjes. Ja. Kan ik me zo voor schamen. En ik weet dat ik er niks aan kan doen. En ik weet dat mensen echt wel weten dat ik er ook niks aan kan doen. Mm-hmm. Maar ik zie mensen ook kijken.
en denken van, wat is dit op jouw lichaam? Dat is wel een schaamte ding. Dan durf ik bijvoorbeeld geen korte mouwtjes aan. Of als ik het in de zomer heb, dan doe ik heel veel lange broeken aan. Want dan durf ik gewoon mijn benen niet te laten zien. Dat vind ik heel stom. En ik wil gewoon daarboven staan. En ik heb bijvoorbeeld ook een keer een post over gedaan. Want ik dacht, nee, dit ben ik ook. Maar in mijn klote tijden dan zak ik weer zo naar binnen. En dan denk ik, oh nee, ik schaam me toch wel. Maar het zijn ook aannames die je maakt. Want je kijkt alles. Met wat jij hebt, heb ik met een koortslip. Ik heb soms een koortslip. En eigenlijk bijna nooit meer. Maar ik heb daar ook een keer een post over gedaan. Ja. Dat ik dacht, ik moest toen naar de autodealer toe of zo. En ik vond dat... Ik weet niet. Ik vind dat zo stom. En ik kan er ook niks aan doen. Ik heb dat ooit gekregen toen van mijn oma nog, toen ik baby was. Dat is ook nog eens heel gevaarlijk. Maar daar kan zij natuurlijk helemaal niks aan doen. En als ik dat heb, nou, het doet ook pijn en je voelt het. En je denkt gewoon dat mensen er iets van denken. Aannames zijn dodelijk. Ja, dat is echt heel zuur. Maar dan zet ik het dus liever in mijn story online. Van fuck, ik heb weer een koortslip. En ik schaam me daarvoor. En dat hoort eigenlijk helemaal niet. En dan ben ik er vanaf. Oh ja. Heel raar is dat, hè, dat delen. Het zijn toch gewoon die uiterlijke dingen. Want nu denk ik ook na over dat ik vroeger heel veel acne heb gehad. Oh, dan kon ik me schamen. Dan ging ik in de kroeg staan en dan was er bijvoorbeeld licht van boven. Ja. Hoe ik dan probeerde een biertje te bestellen. Dat was dan echt zo, mag ik misschien 2 bier? Omdat ik dan bedekte ik altijd al mijn puisten. Dat was dan toch ook wel weer die schaamte. Je maakt het zo groot in je hoofd. En als je jonger bent. Hè? Ja. Ja, en, daar hebben wij het al eerder over gehad. Ik own het inmiddels, maar ik zweet me helemaal gek als ik aan het dansen ben. Maar al meteen. En dan zaterdag ook weer. En nu, ik kan het echt helemaal omarmen. Ik ook. Het is gewoon, ik vind het ook ergens een beetje sexy in ik een ook. Keer. Ja. Gerry zweetsnor, het is prima. Als die er is, dan zijn we oké. Okay. Maar het is, ja, ik ben gewoon zeiknat. Ja. En Toby maakte daar dan wel eens grapjes over. En dan don't. Nee. en nu, hij wist helemaal niet dat ik daar onzeker van werd. Maar nu doe ik gewoon haar dat er... Kijk, als ik deze pony doe, dan is het gewoon niet te doen. Dat schiet niet op. Maar nu gewoon een hele strakke knot. En dan ben ik gewoon... ik ga gewoon wel echt een soort heel spoor tijdens ADE achterlaten. Ja, maar dat is leuk. Laten we het over dansen misschien een andere keer hebben. Ja, want dat vind ik sowieso wel een leuk onderwerp. Ja, laten we dat doen. Daar zit sowieso heel veel. Er zit heel veel voor. Wat ik ook nog heb staan... Ja, ga ook mijn lijstje erbij halen. Poepschaamte. Oh, dat heb ik helemaal niet. Ja, ik weet echt nog wel mijn eerste momenten met Freek. Oh ja, dat wel natuurlijk. Dat is wel. Ik ging gewoon de deur uit om te poepen ergens anders. Ja. En sowieso al het geluid van poepen. Ja. Ja, dan deed ik muziek op. Oh. Maar dan als nu je niet meer, die, hoor. Maar nu mag je alles horen. Dus het was zo van, ik ga muziek aanzetten. Ja, je doet alsof je niet weet. Maar iedereen weet het uiteindelijk. Every breath you take. Zo heel hard. Zo in één keer een lekker nummer. Dat stadium zijn we helaas alweer voorbij. Oh, ja. Nu wordt er gewoon schaamte. Nu is er helemaal geen schaamte meer. Nee, maar gebied, ik doe wel de deur dicht. Ja, zeker wel. Ik ben niet zo'n koppel die met de deur open poept. Nee, zeker. Plassen daarentegen wel. Dat kan ik wel doen met de deur open. Nee, ik ga ook niet met de deur open zitten. Maar dat is in het begin wel zo. Maar ik heb dat niet in openbare gelegenheden of zo. Oh, vind ik ook lastig hoor. Ja, maar wie zegt dat jij het was? Nou, ik vind wel dat je netjes... Kan het ook die voor je zijn? Ja, maar in ieder geval dat je het wel netjes achterlaat. Ja, zeker. Maar het is heel. Ja, ik heb daar nul schaamte in. En met Toby ook helemaal niet. Nee, dat is, is wel chill, jongen. Maar met eerste dates en zo, weet je wel. Dan met mensen. Als je dan poepen. En met een hotel, als je dan een soort van nachtjes wegging, ging ik altijd in de lobby. Ja, zeker. Dat is een goede tip. Had ik al een keer verteld dat ik toen in Mexico had gepoept. En dat het toen zo was overgestroomd dat ik toen weg moest. Maar dat het niet helemaal was overgestroomd, maar dat het echt tot het randje was. Toen heb ik de deksel dicht gedaan, heb ik een briefje erop geschreven. En toen heb ik echt erbij gezet, I'm so sorry, but I had to leave. Oh, ja. En toen wel wat geld neergelegd voor de schoonmaakster. Nee, dat was in mijn kamer. Oh. Maar wij moesten weg voor werk. En ik dacht alleen maar, kut, ik moet dit eigenlijk zeggen. Maar wij moeten gaan. En eigenlijk wil ik het ook niet zeggen, want het is vies. Ja. Ja, dat hele poepverhaal van Bali heb ik natuurlijk hier gedeeld. En dat vond ik echt beschamend. Ja. Maar ik dacht, ik ga dit gewoon delen. En toen is dat helemaal uit zijn verband gerukt online. Na die snippet. Dat ik soort van, ja, ik was vooral over mezelf aan praten. Niet over die arme mensen. En het was voor mij heel duidelijk dat natuurlijk die mensen die zijn echt het grootste slachtoffer. Ja. En toen ging iedereen het over dat verhaal hebben dat ik zo'n asociaal wijf ben. En toen was het echt dat ik, oh my god, wat heb ik gedaan? Dit verhaal. Schaam je het of had je toen? Ja, want mensen gingen dus zeggen van,
hoe kijk haar vertellen hierover alsof het grappig is. Nou, het was alles behalve grappig. Gelukkig. Ik vertel het met mijn staart tussen mijn benen. Maar je kan dat, als je niet naar de podcast luistert, interpreteren op 100 manieren van zo'n fragmentje. En toen ging ik wel kapot. Dat ik dacht, oh my god. Ja, die snippets die kunnen soms dodelijk zijn. Oh ja, toen schaamde ik me echt heel erg. Want vooral, je ziet zeg maar in het 5 kernzinnen wat daar is gebeurd. Dat is echt heel kut. En ook dat mensen me erop gingen aanspreken en zo. Dat ik dacht, dit was eigenlijk niet de bedoeling dat dit buiten mijn... Ik heb dit gewoon met bijna niemand gedeeld. Maar het is wel bevrijdend. Ik heb ook nog wel een klein poepverhaaltje. Is dit hem? Ja, zou ik hem toch maar zeggen? Ja. Oké, ik ga dit niet aanjagen. Maar ik heb altijd al dit een leuk verhaal gevonden. Hij is ooit een keer, maar nu wordt hij heel groot gemaakt. Valt uiteindelijk allemaal wel mee. We poepen allemaal. Maar je vertelde hem en toen kwam hij er niet in. Dus het is nu een soort mythisch verhaal. Ja. Mijn manager ging er doorheen en toen was net dat gedoe geweest met dat skiliftje. En toen dachten ze, nou, misschien moeten we dit poepverhaal er even uithalen. Anders heb je een soort van ski-seksende poepende vrouw. Ja. En ik ben de poepende, jij bent de seksende. Dat is het nu gaan we switchen. Ja. Ja, dan kom jij zo met een seksverhaal? Misschien. Nee, ja, ik had een feestje bij mij thuis. En ik had toen nog 1 wc, wat heel veel mensen hebben in Amsterdam natuurlijk. En ik moest echt heel nodig poepen. Ja. Maar over die poepschaamte, ik durf dan niet te zeggen, yo jongens, ik moet nu. Want anders doe ik het in mijn broek. Ja. En er stonden nog 3 mensen voor me, want het was een feestje. En drankje. Nou, je weet hoe het dan kan zijn daar beneden. In je eigen huis. In je eigen huis. En wat ik toen heb gedaan, ik heb een tasje gepakt. Ik ben boven in mijn berging in het tasje gaan poepen. Ja. En dan is de nood hoog. De nood was heel hoog. Alles is verder netjes gegaan. Wc-papier in het tasje. De volgende dag tasje opgehaald. Tasje dichtgedaan. Ja. In de vuilnisbak. Vuilniszak eruit. Op het balkon. Dus verder was het allemaal gewoon clean. Handen gewassen. Amazing. En ik was opgelucht. Ja, en je hebt het aan niemand verteld. En nu wel dus. Bij deze. Dus jouw vrienden die daar waren. Nee, ze weten het nu voor het eerst ook. Ja, dat vind ik het allerleukste. Ja, nee, ik heb nu een huis met 2 wc's en daar ben ik heel blij mee. Maar chillen is dus nu, dat ze dit van je weten, dat je waarschijnlijk de volgende keer wel naar de wc gaat. Ja, ik blijf altijd irritant, ik blijf hè? Toch een beetje. Mensen weten dat jij je eigen voordeur uitgaat. Nu wel wat er aan de hand is. Waar ga je naartoe? Ik kan overal boodschappen doen. Ja. Boodschappen doen. Een boodschap doen. Sigaretten. Ja, het was ook echt niet zo'n Albert Heijn of supermarkt tasje. Oh, nee. Okay, nou, heerlijk. Is dat er ook weer uit? Dit was mijn speelde tea. Ja, heerlijk. Ja, dit is de speelde tea in de aflevering. waar ik me heel erg voor schaam, is dat ik mensen niet kan herinneren en hun namen niet kan herinneren. En ja, ik ben gewoon ergens 5 jaar geleden gestopt daarmee. Dus ik zit gewoon vol. Mijn harde schijf zit vol. Ja. En mensen lijken ook vaak op elkaar. En dat is helemaal kut. Dan ga ik ze. Ik heb het dit weekend nog gehad. Ja, maar je ziet ze ook vaak op momenten dat je niet helemaal scherp bent. Of de ander is niet helemaal scherp. Ja, nou, ik was helemaal niet scherp. Ik zit er dus echt mee. Ik zit me echt ermee dat ik dus... Ik ging naar iemand toe en toen zei ik... Hey, hoe gaat je daten nu? Dus ik heb al 7 jaar een vriend. Dacht ik, oh my god, nee, dit is niet... Je bent die andere. Dat is toch oké? Ja, maar daar kan ik me echt... Ik schaam me voor lompe kleine acties. En die komen dan de dag daarna. Dus dan denk ik, ik ging drankjes halen. Ging ik wat biertjes halen en 1 cola. En iemand die had al tegen me gezegd dat hij niet meer ging drinken. En toen heb ik gewoon dat bier zo, oké, jij niet. En dan ik. En toen dacht ik, wow, dat is vet lomp. Gewoon van die kleine soort van... Ik wil altijd heel graag lief gevonden worden. Oh ja. Ja. Maar je was op een feestje, merk ja, ik aan heel veel anekdotes die hier op tafel worden gedropt. Ja, ik ben en dat is bijzonder. Nee, ik ga wel vaker naar feestjes. Ja, okay, maar nu ging ik meteen vanuit die retreat zo huppakee geland. Eddie even geknuffeld en Toby was op feestje. Even in blauw al gegooid en toen even, naar feestje. Ja, even Eddie gedoopt. En nee, dat was de dag daarna. Makes sense ook. Maar nee, ik ben helemaal weer in mijn party vibe. Ik ben er helemaal... Love it! Ja, ik ben nog steeds niet aan het drinken, maar ik ben wel echt aan het feesten. Ik heb gewoon helemaal vrijgenomen van ADE. Woensdag tot en met maandag. Ik ook! Ik tot dinsdag! Amazing. Oké, maar daar gaan we het sowieso volgende week over hebben, want dan is het ADE. Ja. Ik wil nog... Maar dan ben ik dus heel benieuwd. Dan ga ik waarschijnlijk allemaal weer dingen doen waar ik me voor schaam achteraf. Maar het is niet big deals, zeg maar. Het is niet big deals. Maar ik kan gewoon echt de dag na een feestje dat ik denk, dit was echt heel stom. Oh ja, dat je in bed ligt en je denkt, dit heb ik gezegd. Ja. Ik zei, dit heb ik ook hier opgeschreven. Wat misschien wel. Ik gaf dus iemand een compliment. Ja. Dacht ik. Ik zei, wow. Oh nee. Dat grijs staat je echt fantastisch. Hij had heel mooi grijs haar. Ja. Maar ik
dacht van, wow, dit is echt een compliment. Want ja, ik vind het echt... Maar is dat zo? Ja, man. Ja, maar misschien vindt deze persoon wel dat grijs helemaal niet zo mooi. Maar jij wel. Dus ik vind dat dat een supergroot compliment is. Ja, ik weet het niet. Ja, ik vind het een compliment. Ik vind het kut als ik mijn woorden... Ik had vanochtend afgesproken met een vriendin om 7:15 te gaan sporten. Omdat het was of 7:15 of 7:45. Zo, 7:15 sporten? Ja, dat doen we soms. 's Ochtends. Ja, maar vannacht was ik gewoon nog om 2:00 s'nachts wakker. Oh, waarom? Ja, Eddie was aan het klooien. Gooi Eddie maar weer erboven. Eddie. Het is Eddie en, altijd, ja, nee, ik maar, ook een hond, gewoon omdat ik die altijd de schuld kan geven. Ja, dat kan dus wel, maar dat was hem vannacht niet. En dan voel ik me zo schuldig dat ik dan mijn woord niet nakom. Dus ook een beetje schamen. Ja, ik schaam me daar echt wel voor, ja. Dat ik denk, waarom dacht ik ook dat ik dat kon afspreken? Ik maak bijvoorbeeld nooit afspraken om 7:15. Dat lukt me niet. Nee, maar het is wel goed als het lukt wel. En verder, ik schaam me ook als ik echt uit mijn slof schiet. Dus als ik echt als ik door Amsterdam rijd en... er zijn, is gewoon weer een of andere mafkees. Dan... En ik ga echt op een onbewaakt moment dan... ik ben heel passief-agressief dan. Ja. En dan denk ik echt, jij kleine baby. Dit ken ik ook. Ik had het ook in de trein. Iemand die was heel agressief. Degene die, de persoon die daar werkte. Over een fiets die verkeerd stond. Maar ik denk dan toch van ja, zegt het gewoon iets aardiger. Dus ik zeg tegen die meneer, nou meneer, wat zegt u dat nou heftig. Ja. Maar toen dacht ik, moet je helemaal niet mee bemoeien. Dit is niet mijn zaak. Deze man doet zijn werk. Ja. En daar schaamde ik me ook wel later voor. Maar ik heb toch al wel dingen waar ik me voor schaam. Ja. Maar het is allemaal heel menselijk. Maar het is wel heel fijn bij dit soort dingen als je gewoon een beetje kan relativeren. Want het boeit natuurlijk allemaal helemaal niet. En het zijn allemaal aannames. En het is allemaal geen feit. En aannames zijn dodelijk. Ja, en dat is echt wat ik dan... Oké, weet je wel, is dit een feit? Vindt diegene dat ook zo? Hé, waar gaat Floor heen? Floor is leaving. Die is helemaal klaar mee. Was je er klaar mee? Je schaamde je voor ons. Ja. Ja. Maar ik geniet wat jij plaatsvervangende schaamte vindt met die dingen. Daar geniet ik heel erg van. Ja. Dat, van die... paradijsvogels. Die nee, paradijsvogels schaam ik me niet voor. Maar... Ja, dat vind ik dus. Maar ik vind zo'n auditie, dat vind ik een paradijsvogel. Maar jij vindt het dan zielig. Ja, nou ja, als iemand dan zo afgekraakt wordt. Mm-hmm. Waar ik me vroeger heel erg voor schaamde. Misschien schaamde, en daar heb ik misschien ook al een keer gezegd, is mijn moeder. Oh ja? Ja, die kon zich altijd heel uitbundig kleden. Oh, leuk. Fantastisch, nu. Ja. Nu denk ik altijd... Oh my god, mama, wat zie je er weer geweldig uit met je nepbontje als in je rode schoenen en je lippen en een mooie sjaal. Maar vroeger dacht ik echt, mama, doe normaal. Ja, dat zei ik ook altijd, maar ik weet niet meer wanneer. Ja, dat, maar dat nu, doet ieder kind, toch? Ja, ja, maar nu denk ik echt, oh man, je ziet er zo goed uit. Maar mama, doe normaal. Besef, hè, dat... Ik weet dat mijn moeder dat wel eens zegt dat ik dat zei. Ik weet niet meer waarom. Altijd, ik zei het heel vaak. Maar mama, doe normaal. Maar besef wat ze bij ons gaan zeggen, onze kinderen. Doe je holy shit. Ik denk... Tada! Als ze de podcast gaan terugluisteren. Oh my god, mama, heb jij dit gedaan? Heb jij dit gezegd? Oh, dat is dan zoveel generaties verder. En dan is iedereen weer helemaal preuts. En dan hebben wij een soort van de meest heftige shit. Ja, dat is wel waar het mijn kind wordt niet preuts, hoor. Nee, maar dat is wel waar het een beetje naartoe gaat nu. Met deze generaties. Die hebben ook later seks, weet je wel. Die zijn wat meer bedeesd. En dan... Ja, true. Rah. Dat kan maar ik ben een Geraldine. Ja. Zullen wij eens even kijken naar de feiten over schaamte? Ja, ik ben er wel heel erg benieuwd in, naar. Ja. Je bent... Ik ga een pot hiervoor regelen. Daar schaamde ik me dus voor. Ik dacht, ik zeg de hele tijd, die pot moet weg. Toen dacht ik, hoezo ga ik iedereen een soort van bevelen dat die pot weg moet? Ik moet gewoon zelf een andere pot gaan halen. Goed zo, Gwen. Ja. Hier, zie je, alles komt op tafel. Dit lucht op. Evolutionair gezien zou schamen ons helpen. Want als je je schaamt, dan laat... Dat laat zien, ben je in staat om jouw gedrag in te schikken voor het belang van de groep. Zo worden jouw overlevingskansen weer wat groter. Het is dus aanpassen. Mm. Als je aanpast, behoor je bij een groep. Dat is dus veiliger. Oké, grappig. Oké. Ja, ik heb nooit echt bij... Dat ik hoor niet echt vaak bij grote groepen. Dat is dan misschien dat ik... Me je hoort bij de bekende mensengroepen. We hebben een appje. Je zit niet op WhatsApp. Ik zit er ook niet in, hoor. Tegenwoordig mag ook niks meer, hoor je mensen steeds vaker roepen. Sinds vorige zomer ontstond er een nieuw soort schaamte. Cappuccino schaamte. Deze koffie is namelijk bestempeld als het meest klimaatonvriendelijke drankje. Ja, echt normaal doen. Ik heb soms schaamte als ik vlees eet. Want dan heb ik een... Ja, dat... Oké, kom maar. Ja, nou, dan zeggen ze, hoe kan je nou zo'n lieve hond hebben en daar zoveel van houden en wel... Spareribs eten.
Ze weten precies hoe ze me moeten raken. Hè? Ja, ja, dus echt. Pak je op Eddie. Soms lange berichten ook. Hè? En dan echt zo, Gwen, ik vind je echt fantastisch. En no offense. Dat is dan wel moeilijk, want dan betekent dat ze gewoon... Wel een offense hebben. Ja, maar wel op een manier, weet je wel, dat je denkt... Niet als mensen me uitschelden, nou en. Maar echt zo, ik kan dus niet begrijpen. Jij houdt zo van dieren. En hoe jij met jouw hond omgaat, heb ik echt zoveel bewondering voor. Daar geniet ik zo van. Maar dan eet je wel varkensvlees. Wel online kleren bestellen en je ook inzetten voor Extinction Rebellion. De laatste jaren is de schaamte rondom onze acties die het milieu kunnen schaden flink toegenomen. Zo heeft 50% van de Nederlandse vliegschaamte. En in Nederland maakt 44% de deur met schaamte open voor weer een nieuw pakketje. Oeh, die nieuwe pakketjes. Ja, oké, daar zit wel iets. Ja. Ik zit ook wel. Ik weet soms ook niet wat er binnenkomt. Omdat dat kan je dus niet, dat krijg ik mijn buren niet verteld. Nee, want wij hebben dingen worden door ons opgestuurd. En dan komt weer die buurvrouw langs. Nou, hier is weer een pakketje. En dan denk ik echt, oh, pijnlijk. Precies dit. En ik weet, toen wij een weekendje weg waren voordat we naar Amerika gingen, lag er zo'n berg voor onze deur. En die mensen denken echt dat ik een of andere koopzieke freak ben. Maar ben je dat niet een beetje? Nee, want het is vaak ook ingestuurd. Het is altijd op een ongemakkelijk moment. Ik kan best wel echt genieten van dingen kopen, hoor. Ik natuurlijk ook. Dan voornamelijk probeer ik echt wel vintage te doen. Ja. Maar ik kan echt wel losgaan. Zoals ook. Ik al eerder geef, mijn TikTok is vintage. Lekker, lekker scrollen. Ik heb allemaal vintage jumpsuits gekocht. Oh, lekker. Allemaal, die ga jij ook leuk vinden, denk ik. Side note, Jezus Christus, sorry, dit is totaal niks. Over Jezus Christus gesproken. Ja. Als we de Bijbel zouden geloven, is schaamte de eerste emotie die wij als mensen zouden bezitten. In het paradijs waren Adam en Eva nog schaamteloos naakt. Maar na de zondeval kwam er opeens schaamte voor hun naakte lichamen. Toen al kwam de blaadjes. Ja, oh ja. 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 Oh ja, ik zit wel een beetje aan de... Nou ik denk dat deze mensen gewoon heel veel... Nee, ik kan dit niet zeggen. Wat wil je zeggen? Nou, deze mensen hebben gewoon heel veel psychedelische drugs gebruikt met al die verhalen. Dit is mijn theorie. De Bijbelschrijver. Ja, nu ga ik meteen weer... Nee hoor, ik denk dat die allemaal aan de... Al die verhalen, ik vind ze amazing. Maar ze wisten ook nog niet wat paddo's en zo waren. Dus die lagen gewoon in zo'n veld met paddo's. En die hadden toen in één keer allemaal... Oh, ik denk dat dit de verklaring is voor heel veel. Ik heb het hele leven... Heel veel. Ja, ja. Nou... We hebben het leven onder controle. We snappen het. We snappen religie. We snappen alles. Komt allemaal door drugs. Kleur je altijd meteen rood als je je schaamt? Nee, fucking chill. Dan ben je lid van een exclusieve club. Slechts 10% van de bevolking krijgt rode wangen en bloost dus van schaamte. Heb jij dat? Nee, dat is wel echt lang geleden. Ja. Nee, dat is wel chill. Daar ademen wij ons doorheen. Oké, nou, dit was heel leuk. Ja, ik had ook nog schaamlippen, maar... Ja, dat is weer als we... En schaamhaar? Ja, dat is echt te debiel voor woorden. Nou, kijk, in de woorden schaamlippen en schaamhaar zit het woord schaam. En dat is natuurlijk zo stom. Dat is alleen bij ons, is hè? Niks om je voor te schamen. Dat is alleen bij ons. In onze taal, toch? Pubic hair? Ja, pubic hair? In ieder geval niets. En vulva, het is vulva lippen. En dat is het ook in heel veel... Dat is... Toch heel in bizar. Ja, nou goed, laten we het ook zo niet meer noemen. Maar gewoon haar en vulva lippen. Gaan wij het nog over haar hebben in een podcast? Want ik had de laatste hier een gesprek. We hadden een gesprek. Ik heb al mijn haar weg laten laseren. Niet omdat ik me ervoor schaam. Ik vind dat gewoon fijner. Iedereen moet. Ik vind het ook best wel mooi bij mensen, maar ik heb dat gewoon die keuze gemaakt. Maar dan krijg ik een kind en die ziet gewoon een moeder zonder schaamhaar. Dus dan helemaal niks meer? Nou, mijn oksels is gewoon weg. Nou, haar. Wel een beetje beneden, maar niet oksels. Maar, dus dan krijg je kind okselhaar. En dan is het, je hoeft je daar niet voor te schamen. Maar mama heeft het allemaal weg laten lezen. Ja, maar is het niet dat jij onbewust toch beïnvloed bent door dat haar? Absoluut. Ja, absoluut. Maar... een mooi onderwerp. Laten we het over haar laten hebben. Kunnen we alle kanten hebben. Haar hebben. Haar, oksel, benen, extensions. Niet meer. Extensions. Dit is een onderwerp voor de volgende keer. Laten we doorgaan. Ik heb een hele lange speelde tee hier. Vorig jaar was ik op een solo backpackreis in Mexico. Samen met mensen uit het hostel hadden we een erg leuk feestje en iedereen werd enorm dronken. Toen de nacht aanbrak, had ik een leuke jongen ontmoet en we belanden in zijn dorm. We kwamen binnen en hoorden twee andere stellen seks hebben en besloten zelf ook seks te gaan hebben. Oh, geil. Leuk. Op een gegeven moment waren we klaar met de seks en ik hoorde een enorme straal.
waarbij ik aan de jongen met wie ik in bed lag vroeg of er een kraan in de kamer zat, waarop hij nee antwoordde. Ik opende het gordijntje van het bed en zag een meisje verdwaald zitten op een backpack. Wat bleek? Ze was aan het plassen in de dorm op andermans backpacks. Niemand had wat door, want iedereen lag knock-out of ze waren aan het seksen. Het meisje liep uiteindelijk weg en zei niets. Het meisje waarvan de backpack was, had niks door omdat ze nog bezig was met de seks. De volgende dag aan het ontbijt vertelde een meisje dat haar sokken naast haar backpack drijfnat waren toen ze wakker werd. Ik keek mijn scharrel aan van die nacht en besloot te vertellen wat we hadden gehoord die nacht. Met een ranzig gezicht en ergens een lachje gooide ze haar sokken weg. En wat ze met de rest van de backpack heeft gedaan, wil ik niet weten. Oi, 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 oi. Maar dit is toch fantastisch. Ik denk dan, dat meisje wilde ik gewoon een soort van wraak nemen. Want jullie zijn heel veel lawaai aan het maken. Of was dronken. Ja, maar kom op zeg. Hoe lam moet je zijn dat je op een backpack gaat zitten? Nou, niet op een backpack. Maar ik durf het bijna niet te zeggen. Maar ik heb op hele jonge leeftijd wel eens een keertje niet de wc gehaald. Ja, ik heb ook op hele bijzondere plekken gezeten. Maar dit is wel, als ik dan kan kiezen op een backpack of ernaast, dan ga ik wel ernaast. Ik vind sowieso een dorm is wel een broedplaats voor schaamtevolle momenten. Ja. Heb je wel eens in een dorm geslapen? Een enkele keer. Ja, ik ook een enkele keer. En ik wil dat van, ook op mijn toekomstige reis. Ik heb tegen Freek gezegd, het maakt me niet uit hoe of wat. Maar ik wil dat toch wel een beetje gaan voorkomen. Ja, ja. Je hoeft mij niet daarvoor aan te kijken. Nee joh. Nee. Nee. Want je weet gewoon niet wie er allemaal zijn. Ik krijg jeuk als ik het over heb. Die hele bedwantse shit in Parijs. Heb je dat meegekregen? Er is een bedwantse epidemie in Parijs. Ja. En op dat soort plekken is het gewoon meestal niet zo schoon. En schurft is ook weer teruggekomen vanuit backpack. Daar gaan we ergens geen niet aflevering nee, over okay maken. Zullen we afronden, lief? Ja. Volgende week zijn we er weer. En dan hebben we een speciale editie over dansen. Want het is ADE, Amsterdam Dance Event. Leuk dat jullie weer geluisterd hebben. Volgende week zijn we er weer. En dan hebben we een speciale editie over dansen. Want dan is het Amsterdam Dance Event. En dan gaan we alle twee helemaal los. Zoals ik al eerder heb aangegeven, speel de tea, stuur het ons op. Heb je een leuk onderwerp, stuur het ons op. Dankjewel voor het luisteren. Adieu.